Hallo allemaal, wat fijn dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van het Theater Testteam. Ja, en wij zijn vandaag bij een voorstelling van Henry van Loon. Ook wel bekend als Volkert. En we zijn benieuwd. Ja, ik ben benieuwd. Ik kan niet wachten. Nee, inderdaad. Kom, laten we gaan. Yes. Wij lopen dus nu naar boven en kijken of we Henry van Loon kunnen vinden. Hè? We zijn er meer op zoek. Ja. Wat verwacht u te zien vanavond? Nou, ik hoop dat ik vanavond veel kan lachen. En dat is dus ja, een conferencier is, dus dat ik veel kan lachen. Bent u er al vaker geweest? Nee, nog nooit. En ik heb hem toevallig zomaar uitgezocht uit het programma. Maar ja, nou is hij natuurlijk wereldberoemd, hè, dankzij de luizenmoeder. Ja, daar kennen we inderdaad van. Ben je er klaar voor? Voor het interview of voor de show? Beide. Ja, allebei. Ik ben altijd klaar voor. Altijd? Altijd. Hoe bereid je je voor? Op de show of op het interview? Doe maar eerst op de show. Nou, ik kom hier om 5:00 aan. Meestal, 5:00, 5:30. Dan gaan we even wat eten en dan op ons gemak gaan we even wat eten. En dan heb ik nog een PlayStation bij me. En gaan we nog even gamen na het eten en dan zo'n 20 minuten voordat ik begin doe ik mijn pak aan. Dan loop ik nog even wat rondjes op het achtertoneel en dan ga ik van start. Kun je misschien in het kort een beetje vertellen waarover de show gaat? De show heet Sleutelmoment en dat is een beetje waar het zich afspeelt in een garage. Dus eigenlijk Sleutelmoment, die titel moet je al heel vroeg kiezen. Alleen ik heb er echt letterlijk een sleutelmoment van gemaakt. Dus het speelt zich af in mijn garage. Het doek, dat zal je zo wel zien, de achterdoek is een heel grote wand met allerlei gereedschap erop. En ik vertel eigenlijk over mijn leven en over allerlei dingen die ik zie op straat. En menselijke gedragingen. En een beetje de rode, ja het is heel absurdistisch, ook niet heel absurdistisch, maar het is allemaal een beetje door het Henry-hoofd gegaan. Dus het heeft een eigen slag, een eigen humor, denk ik. Hoor ik vaak. Maar dus het verhaal wat ik vertel is over mijn jeugd. Dat ik geboren ben in China en door mijn Chinese oma ben opgevoed op het Chinese platteland. En het is niet waar, maar ik vind het leuk om mensen dat te laten geloven. Hij is er nog niet, maar we gaan stiekem wel gewoon even kijken naar wat hij allemaal al heeft neergezet. Wow. Heb je ooit hier gestaan? Ja, maar het zag er heel anders uit. Wow. Ik ben benieuwd wat hij ervan gaat maken, gitaar. Het is best spannend om hier voor al die mensen te gaan staan. Ja, ze zitten er nog niet meer. Het zijn er wel een heleboel die er gaan zitten. Oké. En ik vroeg mezelf af hoe en door wie wordt bepaald dat jouw show grappig is en mensen dat leuk gaan vinden. Wie zegt tegen jou, ja, dat is best goed en dat mag je gaan doen? Nou, goede vraag. Ja, dat is... je hebt natuurlijk recensies na een première in de krant. Dat is iets wat je op je flyer kan gebruiken. En dat is iets wat mensen lezen, een bepaalde vorm van PR. Maar voornamelijk wordt het bepaald door de mensen in de zaal. Dus ja, je moet een beetje zieltjes winnen zo door de jaren heen. En als het werkt, dan komen mensen terug, weet je wel. Oh, dus. Was dat je vraag? Ja. Ja. Goedenavond, u bent van de Schouwburg. Ja, dat klopt. Ja, vanavond Henry van Loon in de Schouwburg. Kent u hem of hebt u al vaker met hem gewerkt? Nou, ik heb niet met hem gewerkt, maar ik heb de vorige keer wel gewerkt dat hij ook hier was. En toen had hij inderdaad minder bezoekers. Ik denk dat Luizenmoeder daar wel een bijdraagt dat hij nu meer mensen trekt. Ja. Wanneer dacht jij, ik word comedian? Ja, nu net. Nee, dat is de vraag die ik heel vaak krijg. En dan moet ik altijd zeggen, altijd al. En volgens mij hebben heel veel komieken dat ook als antwoord. Dus het is gewoon een roeping, zou je kunnen zeggen. Dus ja, of roeping, zo heilig is nou ook weer niet. Maar ik merkte vroeger dat ik goed was in grapjes maken. En dat ik de kinderen op school van de les afhield. Door gekke bek te trekken en dat soort dingen. En dus ja, dan dacht ik, hé, dit werkt. En dit geeft mij een fijn gevoel. Dus ben ik dat blijven doen, zeg maar. Dus van school kwam niet zo heel veel terecht. Maar van cabaret wel, dat zie je maar weer. Want ik sta mooi wel in Venray vanavond.
En is dat bij elke show zo dat je iets op straat ziet en dat wilt gaan vertellen? Of hoe verzin je zo'n show? Ja, ik heb... Vroeger was ik de hele tijd een soort clown. De hele tijd dingetjes aan het oppikken. Als ik dan met vrienden op stap was of in Lloret de Mar op vakantie, dan was ik de hele tijd de boel aan het entertainen. En sinds ik dit vak mag doen, heb ik dat minder in het dagelijks leven. Dus kunnen we nu gewoon rustig praten en zit ik niet de hele tijd... heb ik niet meer de behoefte om dat te doen, want dan kan ik straks op het podium kwijt. Ja. En dat was niet je vraag. Je vraag was, hoe maak je zo'n show toch? Ja. Nou, het wil zeggen dat ik dingen oppik en dat is nu weer een beetje aan de hand. Want ik ben nu al bezig met mijn volgende show. Die komt in september dan. Die moet ik nog helemaal maken. En ik merk dat ik het uit kan zetten en aan kan zetten van mijn opmerkzaamheid of zo. Weet je wel. Ik ben nu weer stiekem aan het rondkijken van... ik moet straks een show. Kan ik dingetjes oppikken bij de slager of in de supermarkt? Of is hier misschien iets raars aan de hand bij deze opnames? Of straks in Venray, dan loop ik alweer een beetje rond. Weet je wel, wat valt hier te halen of zo. En dat kan ik ook uitzetten. Dus als ik deze show gewoon speel, als ik die heb gemaakt en ik ben aan het try-outen en zo, dan heb ik dat niet, die opmerkzaamheid. Dan ben ik gewoon bezig met het materiaal wat ik heb. Okay. En maar ik merk nu dat ik weer zo rond begin te kijken, zo van, wat zijn er allemaal voor dingen aan de hand op straat bijvoorbeeld. Ja. Wat is je mooiste moment wat je ooit hebt meegemaakt tijdens je carrière of gewoon zo? Het mooiste moment wat ik ooit heb meegemaakt. Nou, dat vind ik heel moeilijk om gewoon één moment te kiezen. Maar ik geniet er altijd wel van als je... Laat ik het over mijn werk houden. Als je... En dat zijn van de 100 shows zijn het er misschien 5 of zo. Of 6 of 7 waar je echt vleugels krijgt. En waar alles... Ja. Die een 10 is, weet je wel. Als je eraan terugdenkt. Dat alles werkt. En waar je echt een soort vleugels krijgt. En dat je het allemaal beschouwt. En waar het helemaal losgaat. En... Alles is dan zoals het moet zijn. En dus dat komt relatief weinig voor. Voor mij dan. Het is altijd een goede show. Het is altijd een 9 of een 9,5. Soms een 8, maar het is altijd goed, vind ik zelf. Okay. Alleen die 10, die is zeldzaam. En dat is toch, dat streef ik wel na, laat ik het zo zeggen. Ja. U bent naar de show van Henry van Loon geweest. Ja. En wat vond u ervan? Heel leuk. Ja, was het ook wat u had verwacht? Nou, ik ben eigenlijk meegenomen als verrassing, dus ik wist helemaal niet wie die was en wat me te wachten stond. Maar het was heel leuk. Ja, vond u hem wel grappig en zo? Ja. Jij bent naar Henry van Loon geweest en hoe vond je het? Superleuk. Ja, en was het ook wat je had verwacht? Ja, ik had hem gezien bij de roost van Giel Belen en het was wel leuk, ja. Hij is wel grappig. Ik denk dat hij vooral de jongeren ook wel aanspreekt. En mijn laatste vraag is, wat vind je leuk, maar durf je eigenlijk tegen helemaal niemand te zeggen? Wat vind ik leuk, maar durf ik eigenlijk tegen helemaal niemand te zeggen? Ja. Helemaal niemand? En dat komt op tv. Ja. ABBA? Ja? Maar dat is toch gewoon iets waar je blij mee mag zijn, dat je dat leuk vindt, vind ik. Ja? Ik hou ook van zo hoor. Oké. Ja. Ik ga denk ik wel een hoop fans, ik weet niet of fans nee, je heb. krijgt er juist meer. Denk je? Ja. Oké, ik hou van ABBA. Goed zo, dankjewel. Dankjewel.